jongens, inmiddels zijn we dijtwaar. We hadden heerlijk geslept in een B&B. En van de morgen al hier betiert hier richting het museum in Kloppenburg. We moesten ongeveer 24 minuten rijden. En hier zullen we jou het ook een interview doen met Marion en haar Zilte-Frieske jonggroepje. Ze bij mij haar fjouwen en ze zullen me ook helpen met mijn leertekst. Want ja, dat is natuurlijk de reden triet van de documentaire. Het verske in de verschillende Frieske varianten. En ja, het is hier super groot. Ik ga het is het grootste Iepenlof-museum van Duitsland. En ja, het ziet er echt prachtig uit. Ik ben heel benieuwd wat er daar brengen zal. Er is hier ook een tentoonstelling over wat is nou minderheid. Nou, dat sluit natuurlijk wel een beetje aan bij de Lietse taal. Onder andere ook, het Ziltersk. En ja, we hebben eigenlijk nog 2 PR-teksten die we er maken. En een interview met Marion en nog het versje jongen met Marion en haar jonggroepje. Dat is wat Joet op de planning staat.